Op het moment dat je leert luisteren naar je lijf en kunt voelen wat er gebeurt in je lijf, hoeft het niet zo ver te komen. Hoef je niet af te branden. Soms put je jezelf lichamelijk en mentaal zo uit dat je letterlijk opgebrand raakt. Burnt out. Dat je aan het eind komt van je mentale en fysieke reserves. Zelf voel ik al een tijdje dat ik in het rood sta met mijn energie. Dat er een disbalans is tussen geven en ontvangen. Misschien heb ik wel te veel stress, ben ik te druk. Maar hoe komt het dan dat het zo stressvol is? Moet ik misschien op de rem staan? Maar hoe doe ik dat dan? Of kan het ook anders? Zou het misschien te maken kunnen hebben met wat Brené Brown noemt het verschil tussen fitting in en belonging? Het verschil tussen ergens bij proberen te horen en je aanpassen of je authentieke zelf te zijn. Hey Marieke. Wat heb je te zien? Ik ga op zoek naar antwoorden in gesprek met Anne en Niek. Ik zie dat veel mensen, en ik zelf ook, soort van op de grens van mijn energie zit. Dus ik moet dat dan in het rood staan. De balans tussen geven en ontvangen is weg. Ik denk dat het ook een deel van deze tijd is. Dat heel veel mensen in het rood lopen. En dat we bijna dat rood normaal zijn gaan vinden. Ja. Ik heb zelf een geschiedenis waar ik veel met mijn gezondheidsproblemen heb gehad. Toen ik 16 was ben ik ziek geworden. Ik heb een tropenziekte opgelopen. En dat was in zo'n deel van je leven. Weet je, als je 16 bent, dan wil je heel veel. Dan Het enige wat je wil is leven en de wereld ontdekken. En ik ben daar toen 2 jaar lang heel ziek van geweest. Maar wat er heel erg bij kwam kijken was dat ik eigenlijk niet wilde dat mijn omgeving doorhad wat er aan de hand was. Dus ik was heel erg ziek, maar ik was aan de andere kant gewoon aan het doorgaan. En als je dan kijkt naar zo'n situatie, ik denk dat dat voor heel veel mensen herkenbaar is dat op het moment dat jij doorgaat en dat je toch dingen voor elkaar krijgt en dat je prestaties doet of naar je werk gaat of naar een verjaardag gaat, dan krijg je complimenten. Mm-hmm. Dan zeggen mensen, oh wat fijn dat je er toch bent, oh wat goed dat je er bent, oh dat. En dat maakt dat er een soort patroon ontstaat waarin je eigenlijk leert om niet te luisteren naar je lijf. Want je lijf geeft aan, je staat in het rood, kom op, oppassen nu. Die tropenziekte was na 2 jaar over. Ja, na 2 jaar. Toen had ik zelf het gevoel dat ik helemaal beter was. Maar ja, dat was natuurlijk niet zo. Ik had een lijf wat ik compleet had uitgeput. Achteraf gezien was het gewoon continu op het randje van een burn-out en er weer overheen en weer opklimmen en weer teruggaan. En wat ik deed was heel hard werken om te zorgen dat ik toch kon doen wat ik wilde doen. Ja. Maar op andere vlakken heel bang zijn om te moeten worden, om te veel te doen. Dus het was altijd een uiterste. En uiteindelijk wil je natuurlijk niet op het punt komen dat je in die burn-out komt. En ik denk om dat te kunnen voorkomen is het zo belangrijk om los te laten het beeld wat je van jezelf hebt. Ja. Als we ons laten leiden door die hersenen die ons veilig willen houden en erbij willen houden, dan leef je niet je eigen leven. Nee. Dus de vraag aan jou is, wat heb jij nodig om te zorgen dat jij weer in balans komt? Ja. Maar misschien is dat voor veel mensen herkenbaar. Is dat omdat je zo'n soort beeld hebt van hoe het zou moeten zijn, is dat je die groef ken ik zo goed, zeg maar, doen wat er van me verwacht wordt. Dat ik niet meer zo goed weet hoe het is om überhaupt te luisteren naar, als ik dat niet wil, misschien moet ik het niet doen. Je gaat die grens over omdat je ook het gevoel hebt dat er dingen van je verwacht worden. En dat zit echt in ons ingebakken, dat je een onderdeel van een groep wil zijn. Ja. Dus alles waaruit blijkt dat jij niet erbij hoort of niet mee kan doen of anders bent dan anderen, dat zorgt voor stress in ons systeem. Ja. Wat is hetgeen wat jou nou veel energie kost? Er zijn elementen aan mijn werk waarvan ik denk, dit doe ik omdat ik deze plek heb. Ja, dat ik dit werk heb, dit hoort bij mijn functie. Dit is de verwachting? Ja, dit verwachten mensen van me en dan doe ik dat. Maar omdat het eigenlijk niet altijd bij me past, bij wat
waar ik energie van krijg of wat goed voor mij is, dan ga ik daar doorheen duwen. Als je kijkt naar wat maakt nu dat je succesvol bent in je leven, dat is hoe makkelijk jij je kunt aanpassen. Ja. Want alles verandert continu. En hoe beter jij je kunt aanpassen, hoe succesvoller je bent. Maar elke keer dat jij je aanpast, ga je ook een klein stapje van jezelf weg. Ja. En dat spanningsveld, daarmee leren omgaan, daar steeds beter in worden, maakt dat je leven steeds makkelijker wordt. Ja. Als je wil anders omgaan met die balans en energie, kun je zeggen, hé, maar die dingen doe ik niet meer. Want ik wil het niet meer, het kost me te veel. Je kunt bedenken, ik ga allemaal regels bedenken, hoe ga ik dat nou aanpakken? Uiteindelijk wat de oplossing is dat je gaat voelen wat er in je lijf gebeurt. Want als ik bij mezelf ben en ik heb die basis, dan stroomt de energie niet meer weg. En dat zit hem in hele kleine dingen. Hoe je bij jezelf kan blijven. Ja, want jij zegt het en ik denk, daar kan ik helemaal niks mee. Ik heb alle boeken gelezen en ik heb alle cursussen gevolgd en ik heb alle behandelingen gedaan, maar het kwam nooit binnen, want ik kon het niet voelen. En als je het heel praktisch maakt, wat is bij jezelf blijven? Dat is dus in het moment zijn. Hey Wiek! Hey! Wat woon je hier mooi, man. Dankjewel. Prachtig. Geniet hier heel Ja, echt hè. En je hebt ook al heel attent fris Zeker. Wil je wat hebben? Ja, heel graag. Ik zit bij jou aan tafel omdat jij, in ieder geval in mijn ogen, zo'n jongen bent waarbij het glas altijd half vol is. Het is symbolisch, want we hebben hier ook... Jij hebt je glas vol en die van mij is bijna leeg, maar dat voelt in mijn energie ook zo. Hoe zorg jij er nou voor dat jij het leven ziet als, dat het glas altijd half vol is? Ja, een goede vraag. Ja. Heel goede vraag. Nee, dat klopt inderdaad. Eigenlijk zie ik alles altijd heel positief. En ik wil ook graag alles positief zien. En met name als er negatieve dingen zijn, probeer ik altijd te kijken, hoe haal ik hier toch het positieve uit. En hoe ik dat doe, ik ben sowieso denk ik heel erg zo opgegroeid. Ik ben heel erg opgevoed met zie de positieve dingen en volg je hart, doe wat je wilt doen en maak je eigen keuzes en doe waar je blij van wordt. En als je doet waar je blij van wordt, zie je dingen ook positief in. Tenminste, dat is mijn ervaring. Ik heb bijvoorbeeld enkele jaren geleden mijn moeder verloren aan kanker. Die werd heel erg ziek. En in de periode dat zij ziek werd, toen was ik natuurlijk intens verdrietig. En toch voelde ik mij ook gelukkig. Want ik wist wat ik had gedaan, wat ik heb beleefd met mijn moeder, maar ook wat we nog konden beleven. En ook het ziek zijn is natuurlijk heel verdrietig, maar je kan ook samen heel intensief toeleven naar eigenlijk een afscheid. Doe je dat, is dat dan iets wat je tegelijkertijd doet of zit dat in jou dat je op zoek gaat naar een lichtpuntje of een... Ja, dat denk ik ook, maar ook op het moment dat ik verdrietig en boos ben, dan laat ik dat vooral gaan. Dan zet ik muziek op waar ik heel hard van ga huilen en dan ga ik knetterhard huilen en ben ik heel boos en verdrietig. En de muziek gaat uit en ik kan weer denken van, oké, we gaan er weer tegenaan. We gaan de mooie dingen weer doen. Ik woon met een prachtige tuin, ik ga in de tuin zitten en ik denk, ja, god, dit vond mijn moeder ook geweldig. Dus je zoekt het licht op? Ja, je kan in de negativiteit blijven hangen of je kan kijken naar positieve dingen. Ja. En de negatieve dingen weer positief draaien. En ja, ik merk dat met muziek bijvoorbeeld, als je zingt wil je ook een emotie overbrengen. En dat eigenlijk wil je een positieve emotie overbrengen, ook al kun je bijvoorbeeld een heel zielig lied willen zingen en mensen willen raken op een uitvaart of wat ook. Toch wil je positieve energie overbrengen. Hij was jong en slim en had verstand van zaken. Hoogste bijval op de beurs en in de kroeg. Iedereen wist, deze jongen gaat het maken. Het beste was voor hem niet goed genoeg. Maar steeds vaker werd hij bang en zwetend wakker. Het gebral van vrienden ging hem tegenstaan. Op een mooie lentedag nam hij opgewekt ontslag. Kocht een zeilboot om de wereld mee rond te gaan. Uiteindelijk denk ik, is voor mij echt het omslagpunt geweest toen ik dingen niet meer vanuit mijn hoofd ging beredeneren.
En niet meer vanuit mijn hoofd plannen ging maken om weer op te knappen, om weer energieker en sterker te worden. Maar te gaan voelen, ja, maar wat gebeurt er nou eigenlijk? Ja. En dat is zo super eng. Want dat betekent dat je echt gaat voelen van alles wat er te veel is. En dat is niet pas na 2 uur, dat is na 10 minuten. Of dat is na iemand die een opmerking maakt die mij raakt. Waardoor ik eigenlijk dan mijn energie voel wegstromen. Ja. Dus dat betekent, en dat is wat we zo mooi in het moment zijn noemen, wat eigenlijk zo'n dooddoener is. Ja. Maar als ik hier kan zijn en kan voelen wat er met mij gebeurt, kan ik ook anticiperen. En hoe ben je daarachter gekomen? Wat heeft je geholpen? Nou, dat omslagpunt is voor mij gekomen toen ik aan de gang ging met ademhalingen met ijsbaden. En Hoe kwam je op dat pad? nou, En wat heb je niet geprobeerd? Ik denk dat in die 20 jaar heb ik alles geprobeerd wat Ja. er op mijn pad kwam. En heel erg dus als oplossing. Ik was op zoek naar oplossingen. Dus heel erg buiten mezelf. Wat moet ik doen? Zeg maar wat ik moet doen. Dan maak ik er een plan voor en dan ga ik dat doen. Ja, en dan hielp het weer niet. Maar dat zat altijd buiten mezelf. En toen kwam het punt dat mijn man tegen mij zei, we moeten iets leuks doen. Zullen we een keer naar de bioscoop gaan? Of een keer uit eten gaan? En toen zei ik tegen hem, oh, maar ik weet wel wat. Ik heb een workshop gezien. In Amsterdam. En in die dag kwam ik al mijn eigen verhalen tegen. Ja. Hoe heb ik nou ooit kunnen denken dat ik dit kon? En die zin, die herken ik nou, dat is een soort signaalvlag Ja? voor mij. Die zin, die denk ik regelmatig. Dan heb ik weer een leuk plan. En als puntje bij paaltje kwam, vanochtend toen jij hier binnenkwam, dacht ik, hoe heb ik nou ooit kunnen denken dat ik dit kon? En we gingen zitten. En het werd rustig. Al die mensen waar ik me druk om maakte, die naar ons keken, die zag ik helemaal niet meer. Het was net alsof, ik ben altijd heel erg gericht op alles wat er om mij heen gebeurt. Het was net alsof ik mijn antennes ineens introk. En dat ik in één keer bij mezelf was en dat het heel rustig was. Voor mij was dat het startpunt om te gaan voelen, maar wat gebeurt er nou eigenlijk? Want ik dacht, ik kan helemaal niet in zo'n ijsbad zitten. Maar ik kan dat prima. Het ijsbad is nooit een doel op zich, want het gaat helemaal niet over of jij in ijs kan zitten, of dat je dat vol kan houden, of dat je wel stoer bent. Het gaat erover. Het is een flinke prikkel die echt je laat voelen, hé, maar dit gebeurt er in mijn lijf. En als ik dat in een ijsbad kan voelen, dan kan ik het ook veel makkelijker herkennen op andere momenten. En dat vind ik ontzettend mooi. Ja. En dat moment wat ik bij mezelf heb ervaren, hé, maar nu is het rustig. Dat zie ik bij iedereen in dat ijsbad. Er komt een soort klikmoment van, ik doe het nog zoals ik het altijd heb gedaan, naar, hé, oh, het is toch oké. Hé, dit kan ik toch. Ja. Of, hé, ik ga naar binnen. Nou mag je straks zelf het moment bepalen dat je denkt, dit is mijn moment. Dan stap je erin en blijf je eventjes staan. En dan gaan we samen verder. Goed. Ja, dan blijf je eventjes staan. En je weet dat jouw lijf nou zo gaat reageren. Daar kun je gewoon mee omgaan. Dus we ademen rustig in en uit. En als je er klaar voor bent, dan mag je zakken. En dan ga je zitten of liggen. Het is stervend koud aan mijn benen. Ja. Ja. Heel mooi. Heel goed. Heel goed, adem uit. Oké, je mag je hand aan mij geven. Ik help je. Heel goed. Laat het maar los. Je hoeft alleen maar uit te ademen. Ja, dit is zijn met wat er is. Niks hoeft anders, niks hoeft beter. Heel mooi. Goed zo. Ja. Ik denk dat het je moment is om Ja. uit te komen. Oké, dan gaan we gewoon rustig doorademen. Het feit dat jij rustiger werd, betekent dat jij zelf iets hebt gedaan om rustiger te worden. En je hebt herkend bij jezelf, als ik in een stressvolle situatie ben, heb ik de neiging om uit te checken. Ja. Ja. Hè, de freeze. Ja. Maar op het moment dat ik kan voelen wat er in dit moment gebeurt,
dan heb je ook de regie weer om er iets mee te doen. Als je dat in deze situatie kunt ervaren, kun je dat ook heel makkelijk in andere situaties. Oh ja, dit was het moment dat ik rustiger ging ademen en dan werd het makkelijker. Ja. Dus je kunt jezelf ruimte geven. Ja. Want ik merk best een groot verschil tussen hoe jij kunt voelen, zeg maar, durft te voelen en dat een plek geeft. En dat ik maar steeds denk, ik ben steeds zo in mijn hoofd bezig. Toen ik 3 was, heb ik een aangezichtsverlamming gekregen door een oorontsteking. Maar toen was ik 3, dus ik heb dat zelf niet als heel heftig ervaren op dat moment. Want ik kan dat niet meer herinneren. En tuurlijk, op het moment dat je ouder wordt op school, dan gaan mensen daar wat van zeggen. Die zeggen van, goh, wat heb jij een scheef gezicht? Of daar hoor je dingen over. En als ik zelf mezelf zie, op film, op foto, dan zie ik het ook. Maar zodra ik in de spiegel kijk, denk ik, nou, het kan er vandaag best wel mee door. En hoe meer ik naar je luister, hoe meer ik denk, het lukt jou echt heel goed om bij alles wat je meemaakt dan het positieve te zien. Maar ook echt heel erg authentiek jezelf te zijn. Dus dat wat er leeft in jou, dat waar je van houdt, waar je passie ligt, dat je dat ruimte geeft en dat er mag zijn. Mm-hmm. En ik zit hier en ik denk, daar heb ik nog wel wat in te leren. Wat voor advies zou je me geven? Eigenlijk hoor ik je zeggen dat je niet volledig je gevoel toelaat. Mm-hmm. En ik zou dan wel benieuwd zijn, waarom laat je dat dan niet toe? Wat houdt je tegen om te huilen? Wat houdt je tegen om blij te zijn? Ja, waarschijnlijk kun je heel goed blij zijn, want dat is waarschijnlijk je natuurlijke habitat. Ja. Maar wat maakt het zo moeilijk om dat gevoel volledig toe te laten? Of echt heel eerlijk diep naar binnen te kijken? En volgens mij is het belangrijkste dat je gewoon bij jezelf blijft en bij jezelf je gevoel volgt, dingen doet die je wil doen en ook emoties voelt die er zijn. Blije emoties, verdrietige emoties, eigenlijk alle emoties gewoon toelaten en niet wegdrukken. En ja, je leven zoals je dat wil. Dat is een heel mooi lied over ook. Leef je leven zoals jij dat wil, of zoals ik dat wil. Maar dat is denk ik een hele belangrijke. Leef gewoon je leven en doe wat je wil doen en volg je hart. Iedere dag heb je opnieuw de keus. Ren je door of gooi je rigoureus. Je bestaan overhoop, weg de onzin, het gejaag en het gedoe. Heb je het lef, dan is het nooit te laat om te beseffen dat het zo niet gaat. Kijk niet naar de hemel, maar haal hem naar je toe. Waarom zou je altijd op je tenen lopen? Dat houdt niemand vol, geloof dat maar van mij. Bal je vuisten niet, maar hou je handen open. Kijk in plaats van steeds omhoog, eens een keer opzij. Dankjewel, Wiek. Alsjeblieft. Oh, dat eindje, hè? Ja, dat zegt eigenlijk alles, hè? Ja. Ik krijg wel een beetje kipvel van altijd. Ja. Dankjewel. Knuffel. Alsjeblieft. Mooi.